Ja, dames en heren, welkom bij een volgende aflevering van Venray in Bedrijf aan tafel. En ook dit keer weer vanuit het prachtige Asteria. En ook dit keer ontvang ik hier aan deze tafel een aantal ondernemers die vertellen over hun bezigheden, wat hen bezighoudt. En als eerste gasten hebben we hier Peter Dirks en André Tonen namens Venray Bloeit. Dat moet ik even goed zeggen. Ja, Venray Bloeit is sinds de Floriade het uithangbord van Venray. Bijna alles op het gebied van Venray promotie valt onder de vlag van Venray Bloeit. Maar er is ook het een en ander veranderd en daarom zijn André en Peter hier. Welkom. Welkom. Hoi. Dag mannen. Ja, Venray Bloeit. Ik moest me al een klein beetje inhouden. Het is niet Venray Boeit. Hebben jullie daar vaker mee te maken met... Tenminste, voor mij is dat af en toe verwarrend. Ja, voor heel veel mensen is dat verwarrend. Ja. Maar we zitten hier dus voor Venray Bloeit. En Venray Bloeit is een samenwerking tussen diverse partijen die de gemeente Venray op de kaart wil zetten. Ja. En Venray Bloeit is een magazine. Ja, en we zitten hier voor Venray Bloeit. Jij bent een van de mannen van het eerste uur, Peter. Hoe is Venray Bloeit? Kun je daar nog eens eventjes op terugpakken? Hoe is dat ooit ontstaan? Het is ontstaan in 2011, 2012, rondom de Floriade. Ja. Floriade afgelopen op een gegeven moment. En toen heeft men gezegd, wat nu? Wat doen we met Venray Bloeit? En toen heeft men opnieuw destijds als karttrekker Hans Steunissen en Jan Lonen nog gezegd van nou, we willen dat wel doortrekken, Venray Bloeit, als merk voor Venray. Ja. En toen is het nieuw leven ingeblazen. En wat is het doel van Venray Bloeit? Het doel van Venray Bloeit is om Venray op de kaart te zetten en zoveel mogelijk bezoekers naar Venray te trekken. En ook de eigen mensen uit Venray trots te laten zijn op wat Venray allemaal te bieden heeft. Kijk aan. En André, er is op dit moment een verandering gaande volgens mij rondom Venray Bloeit. We hebben zelfs niet meer te maken met Venray Bloeit 2.0, maar zelfs al met Venray Bloeit 3.0. Ja, kun je dat uitleggen? Wat is dat dan, die verandering? Nou, 3.0 is meer de formalisering van de initiatieven die er waren. En meer is het ook niet. Dat betekent dat we begin dit jaar een stichting hebben opgericht, Stichting Venray Bloeit. Ja. Met een driekoppig bestuur die eigenlijk alleen maar zorgt dat het formele stuk en het huishoudelijke stuk en het operationele stuk gewoon loopt. Dus daardoor is dat 3.0. Is dat 3.0, ja, en 3.03 staat ook voor, en we hebben een bestuur, ja. Maar nog belangrijker, we hebben een stuurgroep, want daar gaat het eigenlijk om. Ja. En we hebben een communicatieteam waar Peter de trekker van is. Ja, en even over die stuurgroep, want je zegt daar draait het om. Wat is die stuurgroep, wat doet die? De stuurgroep bestaat uit 8 stakeholders. Ja. En elke stakeholder vertegenwoordigt een achterban. En dat is meestal zoals bijvoorbeeld Venray Centraal. Daar zitten alle winkeliers van het centrum in verenigd. En jij, Peter, jij zit in het communicatieteam. Wat is dat? Wat doe jij? Ja, wat doe ik? Ja. Nou, dat is een team. En het team bestaat uit de mensen, de stakeholders zijn net genoemd. Ja. Die hebben allemaal hun communicatiespecialist afgevaardigd in het communicatieteam. Ja. Dus die mensen samen maken campagne voor Venray Bloeit. En daar ben jij een van de leden van? Of daar ben ben je de voorzitter? Ik vind een voorzitter wat zwaar woord, maar ik ben onafhankelijk. Iedereen doet natuurlijk een belang vertegenwoordigen vanuit die partij. Het grote belang is natuurlijk gewoon Venray. En ik sta er neutraal in en tussen aanhalingstekens leidt de groep. Kijk aan. En je komt ook niet uit Venray? Ik kom niet uit Venray. Is dat fijn om dan neutraal te zijn? Heel fijn. Dat ja, is helemaal goed. Ja. Kun je zeggen wat je wilt. Ja, heerlijk. Maar wat doet dat communicatieteam? Geef eens een concreet voorbeeld. Wat hebben jullie onlangs gedaan? Het mooie van het communicatieteam is dat elke partij zelf heeft al heel veel middelen. De Rabobank heeft middelen en dan heb ik niet over geld, maar over communicatiemiddelen. De centrumondernemers communiceren ook al en zo heeft iedereen dat. Dat leggen we naast elkaar en dat verbinden we met elkaar. Precies. Dus en al die losse partjes, daar gaan we om. Daar gaan we om. Die verbinden. En die verbinden elkaar door de naam Venray Bloeit. Ja. Met de campagne Venray Bloeit in toerisme en recreatie. Venray Bloeit in de binnenstad. Maar ook Venray Bloeit in Rob. En Venray Bloeit in André. En Venray Bloeit in John. Je kan het zo gek niet bedenken. En dat is de campagne die we samen dragen. Ja, dus als iemand een idee heeft of een plan en ze kloppen bij jullie aan, dan zeggen jullie, hey, je moet het bij Pietje of bij Truusje gaan praten en die kan je verder halen. En omdat je dat samen doet en samen ook geld bij elkaar legt, is bijvoorbeeld 1 en 1 is 3, onder dezelfde noemer, dus niet allemaal aparte namen, onder dezelfde noemer. En dan krijg je meer spin-off naar de buitenwereld, zodat Venray Bloeit en Venray bekender wordt. Ja, want André, naast voorzitter van de stichting ben jij ook, staat hier, de verbinder. Nou ja, dat woord verbinden is ontzettend belangrijk. Kun jij concreet zeggen hoe dat eruit ziet, jij als verbinder? Wat verbind jij?
Heb je daar een concreet voorbeeld van? Dat hebben we zeker. Peter duikt al in zijn binnenzak. Het is allemaal voorbereid. Ja. We verbinden onder andere initiatieven in Venray. Je ziet vaak op Koopzondag, dan zijn er soms 1, 2, maar soms ook wel eens 3 of 4 initiatieven. Ja. En voorheen, Van die losse dingetjes, evenementen, ja. eigen stichtingen, eigen organisaties. Dat is prima. Alleen wat je ziet is dat iedereen voor zichzelf met een eigen eurotje probeert campagne te voeren. Ja. Dat shop je niet zo snel in deuk in een pakje boter. Dus mijn rol is dan om partijen aan tafel te krijgen en te zeggen van nou, dit is een voorbeeld, beleefde streek. Zondag 29 mei was dat. 4 partijen waarvan wij gezamenlijk ondersteunen met het communicatieteam. Zodat er een bredere communicatie is. Dus mensen komen naar Venray voor een programma. En niet alleen voor een fietstocht of een hapje te eten, maar ze komen voor meer. Het geheel, kijk aan. En dit is Venray Bloeit, dat is een magazine. Verschijnt dat vaak of is dat eenmalig? Ja. Nou, dit verschijnt maandelijks en hier ontstaan de verschillende thema's van Venray Bloeit. Over de binnenstad, maar ook wat in de dorpskernen te doen is. Fietstochten en de 29 mei bijvoorbeeld. Diverse zaken die spelen in Venray. Ja, er was ook te lezen, tenminste ik heb het ergens gelezen, dat het aantal bezoekers in Venray substantieel gegroeid en toegenomen is. Ja. Wat is dat substantieel dan? Zitten daar getallen aan verbonden? Komt rond, ja, absoluut. En, maar hoeveel, wat is dat substantieel? Hebben we het dan over duizenden mensen, honderden heb je het mensen? gelezen? Dat durf ik niet meer te zeggen. Nee, ik denk aantallen vind ik gevaarlijk om te noemen. Ik hoop wel dat het zo is, daar doen we ook ons best voor. Wat te meten is, zijn communicatieacties. We hebben bijvoorbeeld het grootste Facebook-account van Venray met de meeste volgers. Ja, hoeveel volgers zijn dat? Het zijn meer dan 4000. Ja. En een site die goed loopt. We kunnen natuurlijk aan middelen toetsen van, komen mensen naar het event? Je kunt ondervragen, hoe zijn jullie hier? Maar om te claimen dat er substantieel bezoekers door Venray Bloeit komt, vind ik te ver gaan, omdat wij maar een onderdeel zijn. En de activiteiten door andere mensen verzorgd worden. Ja. En is de Venraynaar, vinden jullie of merk je, ook trotser geworden door dit initiatief op hun dorp? Ondanks dat er in Venray standaard redelijk veel genuild wordt, zo maar even op de plat zeggen. Ja, de 3 zetten, Zeiken, Seur en Saneke, zeg maar. Dat is wel een van onze doelen. Dat willen we wel. Of dat ze dat niet doen, neem ik aan. Nou, dat ze meer trots zijn. Ja, precies. Want dat is wel, want ik ben ook niet geen geboren Venraynaar. Maar ik merk wel dat inderdaad, op een of andere manier zijn we minder trots hier. Terwijl er heel veel moois is. Los van de binnenstad, natuur, goede horeca. Maar op een of andere manier zien we alleen maar de dingen die er niet zijn, die niet goed gaan, die we missen. Wat zou je de echte Venraynaar dan wellicht in mee willen geven? Nou ja, daarom is de campagne ook Venray Bloeit in een groep bijvoorbeeld. Ja. Dat doen we juist om die trots aan te wakkeren. Ja. Dat we laten zien wat we wel hebben en dat er ook panden in het centrum wel vol staan en niet alleen maar leeg staan. Nou, heel mooi. Precies, het glas is half vol in plaats van half leeg. Exact. Wanneer zijn jullie tevreden? Laatste vraag. Wanneer kan Venray Bloeit stopgezet worden? Dat is niet meer nodig. Als ik voor mij spreek, tevreden zijn we al. Ja. Alleen dat betekent niet dat je minder ambitieus bent. En volgens mij als je tevreden bent kun je ook heel ambitieus zijn. En we zijn ambitieus om Venray nog beter op de kaart te zetten. Als we in de driehoek Nijmegen, Eindhoven, Venlo Venray dusdanig op de kaart hebben gezet dat dat de place is to be. Ja. Op alle ronden wonen, werken, sporten, recreëren, winkelen, goede zorg, goed onderwijs. Over ambitie gesproken. Dan zijn we er. Precies. Nou, ik zou zeggen, hou die ambitie lekker vast. En dan moet het vast goed komen. Laat Venray maar lekker bloeien. Dankjewel, man. Hop.